eergisteren in première gegaan en overal met minstens 4 sterren ontvangen. Zo origineel. Het is Geweldig. De muziek, de ansenering, het decor. Dit wordt een hit, let maar op. Het was gewoon fantastisch. Zwaar ontroerd. Auw, godverdomme. Wat doe je? Niks. Wat doe je? Niks. Jongens, dat is toch doodzonde? Ja, hallo. Oh, hallo. Hey. Wij zijn van de Marathon. De musical. Musical. Ja. Wij willen heel graag dat u komt kijken. Ja, zou leuk zijn. Ja, dat zou inderdaad hartstikke leuk zijn. Ja. Superleuke Heel erg van musicals, toch? Ja. En, dan moet je helemaal, en om je helemaal te overtuigen hebben we ook nog een trailer gemaakt. Ja. Komt-ie! Dan moeten we even Evert vragen. Evert! Evert! Play! Start! Evert! Driehoekje! Start hem even in! Op het driehoekje! Jongens, dit... De weg van Marathon naar Athene. Een lekker zonnetje, wat kan er mis? Maar op zo'n 40 kilometer voelt die eerste metervreter zich ineens niet meer zo lentevrees. En toch nog leest hij het briefje voor. Geen zorg, we hebben gewonnen hoor. Maar de mensen zeggen vrolijk, kijk, het is een brievenlezenlijn. En die bode die valt dood neer. En dat vieren we nu nog een keer op keer. Met het allerdomste dat ooit een mens verzon. De marathon. Wat een trailer, man! Wat een trailer! Oh! Ja, nee, een kleine trailer. Oh. Dames en heren, als die trailer nou smaakt naar meer, zou ik zeggen, kom even kijken. We staan binnenkort in het theater bij u in de buurt. Ja, waar is dat dan? Bij u in de buurt. Waar je maar Ergens woont, we staan er wel. Bij u in de buurt. Ergens. We gaan nog heel trailers van kijken. 2,5 uur. We komen nog op heel veel plekken. Kom even kijken. Het is absoluut de moeite waard. Die En, trailer. en bij u in de buurt. Bij u in de buurt. Dus dat is lekker dichtbij als je in de buurt woont. Ja. Hebben we nou gezegd wat we moesten zeggen? Nee, ik Zeg maar tegen de lieve mensen. Lieve mensen, lieve mensen, binnenkort bij u in de buurt. binnenkort bij u, dat heb hij net al. Binnenkort bij u in de buurt. Luister nou eens een keer. Ja, over. maar Doe het dan heb ook het gewoon toch al gelijk in één gezegd, keer. De marathon.